Zo. Wat zo? Goeie. Goeie. We gingen je met door. Wij gaan... We moeten wegrennen, want we rennen alle dagen de veert uit. Was je een trein? Ja, maar Maar fjouwen. Meer dan Ja, fjouwen. die Maar winnen deze nog is helemaal is lekker. dat Die is snel. even omgaan. Nee, Ja. nee. Ja, de griep, hè? De Heer. griep, ja, de griep. Dus. En wat ben je van elkaar? Je bent hierin wat mis, joh. Ja, allemaal goede kennissen. Allemaal Allemaal ja, vrienden, allemaal hè? vrienden, We hè? rennen jaren. Ja, jaren. We zijn net wel een grotere groep, maar stadion die Ze overleden valt er en wat die bij overleden. en ze verhuizen. Hè? Fietsen. Ja. En hoe je dat zo begon? Oh ja. Gewoon, zeg maar even. Zeg maar. Ja. Ja. Hier al dat je. Ach, Ik ren dan nog iets door. Die hebben hier nog wat langer. Ja, Ja. ik ran wel meestal 54 of 40 kilometer wel. Maar ja, we waren ouder. Wij hadden het nou. En dat was minder. We hebben dat zo al hoor. We hebben van de morgen naar honger onderwijs. Wat hebben we door hand? Ja, we hebben overal wel. Overal wel. Eerst alles op. Zieken komen over te praten. Die is net goed en dat is wat mij gebeurt. Oh, nee. Oh, nee, de boel wil opbergen, de boel wil skimmuitje. En dan komen we thuis en dan moeten we in web komen. Nee, maar wij helpen met waarden wel, want ik ga Weet heel u tijd net, heel ja, meer weet u rond. net. Ik Weet u is ben het echt al, net ja. blij, maar ik denk geen wel. Ja. Maar dan rond ik wel eens even voorop. Je hebt wat oors gewoon als een Ja, ik griepje. heb even Ja. wat ziek geweest. Ja. Maar dat gaat best. Het gaat Ja. hartstikke Ja. best. Maar, en erin gaat het ook weer aardig goed. Fietsen vind ik ook wel. Ik vind Simmers Fietsen doe ik. Die man we van er mij maar om. die fietst een soort. Ja, Dan fietsen we jongens er maar om 34 kilometer, kinderen fietsen we om. Ja. Maar nou, dan ben we mijn man of zijn ze man. Dan ben Ik we ga wel een keer hier, ik ga een keer hier net mijn fiets. Ja, dat met hartstikke weer. Ja. Maar wie zat het in Nederland is medisch te warm om te rennen. En dan zitten we nog iets wat dat voor. Ik ben hier jongens te fietsen. Dan geven we moeder halve zand, kwartier verzand, geven we alle dagen kepen we naar huis komen. Dat is. Ja. We gaan oerendeel bij huis We kosten weer kepen. extra, we even extra rennen of fietsen. Maar ja, We genieten er maar wat. Ja, zeker. Doeg!